Zo? Ja, en nog een prottelijn met de buren. Lekker, ja. Phil Collins in het tweede uur van Zomerradio. Iedere zaterdagmiddag van 2 tot 5 Zomerradio. Ik ben net door die jongen, maar het is benauwd in hier. Ik weet niet wat het is. In Prutten drokt in één keer. De 14 volle mensen nog eens zinnen. Ja, maar hoe zou je dat nog kennen? Want ze binnen in de studio. Bij jou is even een groot applaus hier. De Q! Jongens, wat leuk dat je hem er binnen. Ja, cool. Nou tel ik 1, 2, 3, 4, 5, 6, zo'n 8, 20 bandleden. Ja, we hebben de blazers, zeg maar mij nou. Oh, ja. Kon het missen. Hey, wie had het meeste woord altijd? Ja, dat is Erik. Hè? Hij praat het met het beste autosverkeer, dus die kan lekker goed praten. Hij zoekt echt wel. Ja, Erik maar. Erik, voordat we beginnen met wie nou echt de Cube is en wat de Cube is, vertel even wie alle bandleden binnen. Ja, van links de rechts of van langs rechts Maak het op de radio niks uit. Oh. Ja, nou, zo, achter die, een beetje kribbelend, daar zit Mariska, Kriebelend? zangeres. En bij uw bouwke zit uw drummerke Ron. Ron. Dat is dat zo. De animal van de club, ja? De animal. Dan zie je het Sint-Ruud doen Ipe en Hendrik. Ipe gitarist en Hendrik toetsenist. En we Kees nog. Klompen. Kees en Klompen. Ja, dat wordt... Ja, want we gaan straks ook nog even klomp haken. Er zijn prachtige beelden van trouwens. Ja, nou al. Ja, nou al. En ondergetekende. Erik. Wat leuk dat je hem er binnen, jongens. Als eerste, vertel maar wie is de Cube? Ja, ik weet het al lang. Je moet een hele website voorlezen. Dus Nee, zo'n 3 jaar geleden kwamen 6 muzikale vrienden bij elkaar. Eén passie. Oh, ik dacht dat het voor een weekend was. Met één passie. Ja. Muziek. Maar hoe ken je hem, hoor? Ik ken Ron via de gospel. Kees via de gospel. Hendrik via de gospel. Ron die kwam toen bij de gospel in Dokkum. En daar hoorde Mariska van de gospel. Van de gospel. En Ipe die is samen komen bij. Hij ging nooit meer weg. En Hendrik had een hele grote ervaring met gospel. Oké, dus het komt al even en je bent een vriendenclubje, dat zei je hem al. Ja, we zijn in Sint-Wurg in bijna in huis, hè? Bijna in huis? Hoe zou Ipe die wennen toen op het begin van de stritten. Dan komt, dan komt Kees, dan kom ik en dan komt Hendrik. Ik snap al. Mariska en Ron die worden net verhuisd. Van de wereld, hè? Ja. Ze kwamen in Polonaise hierin. Ik snap nou waarom. Ja, aan geen hoofdstraat meer met de Cube stritten. De Cube stritten. Nee, maar je hebt mijn koor gewoon opzacht in zijn van week gewoon mijn muziekmeisje. Hoe gaat dat in de kroeg een keer een leuk ideetje of zo opzetten? Hoe maken we dat zien? Met een gospelrepetitie. Met een gospelrepetitie, ja. Ja, oké. Zullen we eens een keer een bandje beginnen? Ja, prima. En hoe lang de dat, toenmalige toetsenist van de gospel. Oké, zullen we een spultje doen? Hoe lang hebben we nog geen woord gospel mee zitten? Dat wordt moeilijk. Ja, verboden woord. Het verboden woord, draaiboek. Het is een koerel bekend. Het is wel heel erg dit. Maar even waarom naar de Cube. Wat is je doel, jongens, met je bandje? Wat Kees zegt, wat zit er? Hij vindt de microfoon leuk. Ja, precies. Nee, maar het doel is lekkere muziek, maatje, mijlkoor. Ja. En mijn beetje maar wat mensen van maatje. Ja, optredens, dwan en dergelijke her en der. Wil dat al in wat op? Nee. Ik zoek vooral net aan. Nee, maar hier en daar wat optredens. Het is op het stuit wat rustig, maar het komt al in. Nee, weer flink omzetten. Maar wat is het doel? Dan gewoon leuke liedse optredens, ik neem het maar een braderie, een markt en dat soort dingen. Of is het bedoeling dat een feesteentje op zich ik wel eens ken? Nou ja, feesteentje, kroegjes. Ja, we hebben al eens een keer een kroeg helemaal vol gaan. Ja, 20 man. Meestal past er net in. Een liedse kroeg. Maar weer reuze gezellig. Ja. Maar dat soort dingetjes ben hartstikke gezellig. Maar we hebben vorig jaar op het Jeste Bar en Jeste Mars hier. Ja.
Dat is wel wat groter. En dat is al wat grutter. Ja. En van het variër hebben we in Burgumstien met de swingmarkt, hoe heet het? Rock, ja. En zomermarkt. En met zomermarkt en Rock Night voor het KWF kankerbestrijding in Burgum. Dus dat zijn alweer Vooral heel 6, wie dat toen? Vooral Ja. alweer hartstikke leuke dingetjes om mij te doen. Ja. Nou spelen je met de eerste covers. Kennen wij binnenkort eens werk van Jim, Jer? Nou, Ipe is al 3 jaar achter elkaar is die bezig met je nummer. En dat is nog steeds dit al. Dat zit in de groenverven. Ja, een voorbeeld van? Oh nee. Nee, dat zit nog in de groenverven. Maar ik denk dat wij, ja, aan de ene kant de theater net van nemen om die nummers te maken. Maar we vinden het vol leuker op dit tijd om de muziek van oren nog te spelen. Ja. Wat ben je favoriete band? Ja, dat is ieder van zich. Ik kom uit de tijd van de Sex Pistols. Dus, Ja. Ik wil tijd dan ik dat vrede. Kees, wat is die favoriete muziek? Nou, meer in richting Nederlandstalen. Nikke Simon, Guus Meeuwers. Oh, van het commerciële nog. Ipe, Net van ik hou dan- van jou, ja. blijf je trouw. Oké. En Ipe, wat is die smaak? Want du bist dan aan het schreeuwen, Jerk? Foo Fighters, Metallica. Foo Fighters, Metallica, een beetje rock. Hendrik? Nou, ik ben Keen en Queen. Ik een beetje rock. En hoe zit het met jij? Nou, de Anouk-richting natuurlijk, hè? Ja. Ja, dan krijg ik al Alanis Morissette, volgens mij. Ja, je hebt het bij. En de drummer van de En de band? drummer? Ja, Sesamstraat. Een voorbeeld natuurlijk, dus dan komt bij Toto, Muse Oh. en dergelijke. Van dat. In die corner. Het zit wel een lijn in. Er zit wel een lijn, hè? Ja, een beetje met een grote sinus. Ja, nee, dat komt helemaal goed. Hey, je had de eerste set krijgt in. Wat breng je hem dadelijk in uw tweede set? Hendrik is je Medley. favoriet. Wie? Hendrik is je favoriet. Oh, Hendrik, kom maar op. Ja, de Queen medley. De Queen de medley. Queen medley. Oh, lekker. dan Even hebben ze een gitaar medley. doen. Oké, lekker. Nee, dat is rustig met piano. Dat is, ja, heel rustig. Dat eerste stukje zeker. Ja, precies. Hé, Maris, ik mag het toch even vrij. Ja, ik zit Maris al. Mariska. Maris. Ik ben al je man en nu ben je de enige vrouw in je gezelschap. Ja, ik ga ze al hier ondertonen. Nou, dat raak je het. We beginnen al te luid. Je let het daar. Ja. Ja, denk ik. Maar hoe is het dan bij dit groepje samen te werken? Nou, ik is beter aan hun vragen hoe het is om mijn meet samen te werken. Jongen. Ja, De dan, grootste sekspraat komt bij Havert. ik had zo'n idee dat het interview helemaal... Daarom moest ik Jerk stingen. Oh, ja. Veilig. Ja, ik snap nou alles. Maar toen best nog speciaal. We hebben een omkomen van Vlieland, toch? Ja, Vlieland, klopt. Je wist al op vakantie. Nee, ik werk hier Vlieland. De werk is dat ver. Ja, speciaal waarom? Ja, maar nou, ik heb ook een vroeger aan, hè. Ja, nou, dat is toch leuk. Het is toch... En ik ga je je maakt dat... het een beetje aardig van mijn blauw. Uw stream is aardig bezet. Mijn verkeer is Vlieland. Is dat? Ja, Wauw. Ja, dat is leuk. Dus alle meesten daar. Leuk dat je luistert. En we zien hem net met een liter wachtje. Want ik altijd al eens een keer zeggen wil. Ga je maar eens even naar de gong. Ga eens terug. Go naar je melk. Kom naar je melk. Ha, lekker ja. Ja, gezellig. Zomaar We hebben hier een airco. Want die stampt hier om de boel aardig op 20 graden te houden. Zo waren het wel. Ze gaan inderdaad naar de gong. Wat een chaos interview eigenlijk. Hè? Maar inhoudelijk, alles zit, bijna zit er alles vol in. Bijna alles zit er wel in, inderdaad. Maar ze stonden weer op hun plak. En dan hoeven wij nog maar niet één ding te zeggen. Wij gaan over naar het tweede gedeelte van de band The Cube!